ONS had in vergelijking met vorig seizoen een volslijn nieuw gezicht gekregen. 9 spelers hebben de club verlaten en het technisch duo Jan Flap en zijn assistent Sandor van der Heijden hebben daar 4 nieuwe spelers van weerom kregen. De meest bekende, doelman Ale Geert de Vries. De Vries komt oer van Cambuur. Nieuwe Ploegsma, de centrale verdediger van ONS. Oh, die paas wordt verlengd door Roelof de Jong. En dan de eerste mogelijkheid is het van Marle. Maar ook een geweldige reflex van die doelman van Drachtster Boys, Ronald van Klinken. We gaan jaloeren spelen en ONS in Drachtster Boys is een wedstrijd met amper kansen. Speelt in vrouwen op het middenveld en kenmerkt hem door een soort oetredings. Zoals deze van Hofman op Marco Woudsma. Van Marle. Dan een corner voor de ploeg uit Snits. Misschien nou, want ONS had een soort lengte in de ploeg. De bal gaat oer Orne Hornstra heen. Dit is Herder. Van Marle dan. Geen controle. Hornstra uit de draai. Rjocht op doelman van Klinken. Maar Xavier, nog een lietse mogelijkheid. Zij krijgt voor het koft. Zit al in de extra tier. Nog een lange bal van onvierder de Jong. Herder let net goed op en wordt oortroef terug Eigelaar. Dit is Nico de Jong. Bras bij de tweede peel. Daar is Bras. En zo bad er toch in die laatste minuut meer dan in alle 44 minuten daarvoor. En als er op het veld net een heel soort sjen is, dan begin je toch op oorzaken te letten. En je kunt stellen dat zij het hoogtepunt is van de eerste helte. Van Marle. Maar Paul de Jong. En dan wordt het blok zetten toch Mullender. Krijgen we nog een vrije trap. En dan gaan alle koppers weer mooi naar voren. Aan de kant van ONS. Vrije trap van Rozenburg. En daar is Orne Hornstra. Maar weer op een nij. Die fantastische doelman van Drachtster Boys. Ronald van Klinken. Martijn Rozenburg. Is oerkaam van de Jouwer. Nou dus basisspeler bij ONS. En zien vast zit wat meer verwerken. Toch de verdediging van Drachtster Boys. De corner dan van Rozenburg. En daar op een nij. Orne Hornstra. Wat zit er vrij? Hielendal vrij. Er in de 16 meter. En dan maak je toch meer met wan. Orne Hornstra. Drachtster Boys is de competitie vlien weken goed uit aanzetten. Met een 2-0 overwinning op Oranje Nassau uit Greens. Maar wat de ploeg van trainer Jan van Raalte hier van de midje lid is vrij mager. Dit is van Marle met de 1-0. En het is de 1-0. Prima stekpaas van Goedhart op Joshua van Marle. Maar Drachtster Boys, ze roppen het oer haar cel zo. Ze komen net meer van de eigen helft hoor. En dan is het wachten op het eerste doelpunt van ONS. En dat valt dan in de 64e minuut door het doelpunt van Joshua van Marle. Van der Meer. Maar de crosspaas richting invaller Rudy Man. Dit is Rozenburg. Nou vanuit de linkerkant. Mat weer waarom. Berger. Scherpe facet op Herder. Herder met de controle en de 2-0. De wedstrijd is spelen. Het is geen boetenspul van Arnold Herder. Een prima facet van Tim Berger. De controle is mooi. En zo krijgt Drachtster Boys wat het verdient. Het speelt love voetbal. En in de 70ste minuut bepaalt ONS de eindstand op 2-0.